Van 16 tot en met 24 april vond in Marokko de Libia Rally 2015 plaats. Het Ilse EB Rally Team met coureur Elko Becker en navigator Sijbrand Boy stond voor de derde keer aan de start met een Toyota Land Cruiser ORD. Bijna 40 teams deden in de raceklasse van Elko en Sijbrand mee, waarin zij vorig jaar hoge ogen gooiden. De spectaculaire race, die de teams in 7 dagen over bijna 2500 kilometer moeilijk tot onbegaanbaar terrein bracht, tussen de historische steden Fes en Marrakesh, was ook dit jaar een hele uitdaging. Het werd door het raceteam gezien als de ultieme voorbereiding op Dakar 2016. Qua proeven en zwaarte van de race vergelijkbaar met de koningsrace van het offroadrijden. Vandaag lekker gereden bij de proeven met tussendoor een liaison van 170 kilometer. Vooral het tweede stuk ging heel erg goed. Maar we gaan even terug naar het eerste stuk. Het eerste stuk hadden we een beetje problemen om in het ritme te komen. Klein navigatiefoutje. Daarna moesten we aansluiten achter een paar vrachtwagens. Het was heel moeilijk om daarna aan het ritme te komen, want die vrachtwagens hadden heel veel stof. Ik kon niks zien. De vrachtwagens waren op een gegeven moment weg en daarna konden we snelheid gaan maken. Toen liep het al lekker. En lekker liep het tot dat moment zeker, maar dat zou later wel anders worden. Tijdens deze onboardbeelden is goed te zien dat van zowel piloot als navigator uiterste concentratie wordt gevraagd. In een fantastische omgeving is het natuurlijk wel genieten geblazen. Dat in moeilijke omstandigheden snelheid gemaakt kan worden, bewijst het EB Rally Team hier in de woestijn. Schrikken was het wel tijdens een van de proeven. Met een snelheid van dik boven de 100 zag het EB Rally Team een heuveltje van ruim 1 meter over het hoofd, met een heftige crash tot gevolg. De rallycar ging anderhalf keer over de kop en men dacht dat het er over en uit was. Elko en Sijbrand hadden echter geen schrammetje. Toen de wagen eenmaal weer op de wielen was gezet, bleek de wagen ook weer te kunnen rijden. Het serviceteam heeft vervolgens alle zeilen bijgezet om de wagen weer in optima forma aan de start te brengen voor de volgende dag. En dat is gelukt. Nou, onze doelstelling was om bij de eerste 5 te eindigen. Dat hebben we uiteindelijk niet gered vanwege de crash op afgelopen zaterdag. Maar als we gaan kijken wat we allemaal geleerd hebben voor onszelf en de auto verbeterd hebben kunnen krijgen, zeg maar, in overleg met de monteurs van 4x4 Centrum Ermelo, ja, hebben we gewoon een topweek achter de rug. Want ondanks de crash is de auto perfect in orde en hij werd eigenlijk alleen maar beter. Hij liep goed, hij liep hard, remde goed, stuurde goed, navigeren ging super. Dus ja, we hebben een fantastische week achter de rug. We hadden inderdaad top 5 in onze gedachten. Dat is natuurlijk door de crash niet gelukt. Maar gisteren wel een etappe-overwinning. En daar mogen we denk ik met z'n allen heel trots op zijn. Sowieso met onze crew van Lopen Wilco. Super gereden. Dus dankjewel. Auto perfect in orde. Perfect in orde. Goed gedaan. Een prachtige top 10 klassering en een dagoverwinning. Super gedaan van dit Tielse team. Tot zover deze rally update. Graag tot de volgende.